Geef. Enjoying it? Tastes great, right? I'm here to convince you that Coca-Cola Zero has the great Coke taste that removes sugar. Impossible? Or what if I told you you were actually enjoying a Coca-Cola Zero right now? That's it. Coca-Cola Zero. Great Coke. Zero sugar. Taste the possibility. Geef. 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 Welkom terug in Jan Breidel. Tijd om een Geef, uitstapje te Simon. maken richting Rotterdam. Want er werd in Geef. Nederland woensdag vanmiddag wedstrijd tussen Feyenoord en FC Twente. Geef. Topper, zeg maar, in de Eredivisie. Feyenoord heeft Geef. eerste speler meteen verlies tegen Pek Zwolle. Dat van Royal. Geef. En Twente kwam iets verder dan 0-0 tegen RKC op die eerste speler. Dus ze hadden Geef de ballon. goed te maken. Waar is de ballon? Vanmiddag. Geef. U hoort Simon, de kom. Geef. Ja, geef hem. Kom. Geef, Simon. Geef. Dan sta je als vraag en 4 meter bij liggen.